cliënt. En beuken was de leus. Ze op de hok en aan de keus. Om de vleuken aan doen. Het was toen om even verzoen. De cellen viel mee. 20 hele eind snee. Ja! Dus discipline op de bus. Stekken erop, dan lukt het erin. Het is weer aan mijn hoed en bed. Ja! Tegenwoordig putten, ik wil die klauwen zien! Binnen onverzoenlijk. Stikken en mijn wikkels op. Stil je prachtig op je kop, ja! Stikken erop, maar dus. Weer aan mijn hoed en bed. Ja! Maar er was pinboeren uit Eindjesson. En nou het de kleerter dracht te staan. Prachtig op je kop, ja! Erop, maar de keus. We zijn helemaal de lus. Erop, erin. Is weer aan mijn hoed en bed. Ja!
Dan hang je nog weer. En dan een later klotje zomaar. Ik had er nog een liefje zien, waar stond die? Dat verbouwde wufje hier zo. Waarom? Jongens, ik kan minder moeite bij Haas uit te trekken. Dat kan ik je melden. Aftrekken is een probleem. Oké. Johan, als je dit zit, dan kan je wel vertellen, dan zit het niet goed hoor. Maar ik heb grote schoenen. Kees, ik heb grote schoenen, dus een beetje ondersteuning kan wel.